Goedemorgen. Hallo. Dit is hem, hoe nemen we hem eigenlijk? De verpleegpost van thuiszorg dichtbij. De verpleegpost. Ja, Dat is eigenlijk gewoon een caravan. eigenlijk wel, maar van hieruit werken we bij de cliënt. Want dat is praktisch, dan kun je niet naast het huis staan. En ook als je niet bij de mensen thuis kunt zijn, is het fijn dat hier een plek is waar je in terug kunt trekken. De grootste voordeel is dat je zorg kunt verlenen bij mensen thuis die klein bij huis zijn of die erg op hun privacy zijn gesteld. En hoe is dat voor jou om daar dan niet te werken? Ik vind het geweldig als ik vanuit mijzelf spreek. Want 24 uur bij mensen op de lip te zitten is voor ons ook niet altijd makkelijk. Dit doen jullie al een jaar of 2 in Groningen en Drenthe. Mag je nou zo'n caravan overal maar neerzetten? Ja, als het privéterrein is het geen probleem. Maar je zult toch verder met vergunningen moeten werken bij de gemeentes en dergelijke, of niet? Nou, wij bellen altijd de gemeente van tevoren en dan vragen we ontheffing aan. En eigenlijk zijn ze altijd heel coulant en werken ze graag mee. Dus zoals deze caravan hier nu staat, dat is dan dus mogelijk? Ja hoor, zeker. Soms komt het op een oprit te staan of bij buren. Maar als er echt geen plek is, dan zou het inderdaad gewoon in de straat moeten staan. Hoe gaat dat nou in zijn werk eigenlijk? Als jou hier in die caravan binnen, hoe hij hem bijvoorbeeld contact maken hoor? Met de bel, er is een belfunctie. En wij kijken natuurlijk heel vaak, afhankelijk van de zorgvrager, hoe ziek die is binnen van wat we moeten doen. Sommige zorgverleners hebben ook een babyfoon, waaronder ik zelf. En zelfs een babyfoon met camera, daar werk ik zelf heel graag mee.